Welkom in deze verzoeningsviering. We kregen 40 dagen de tijd om de weg vrij te maken, om steen en puin te ruimen, om weg te werpen wat ons tegenhield, wat ons afremde, om weer open te staan voor ons geloof in de verrijzenis en het nieuwe leven. We zijn hier dan ook in deze viering samen in zijn naam, Hij die voor ons is, Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen. Amen. Dit kruisteken dat deze viering opent, wil ook ons geloof openmaken. Het kruis vertelt ons dat Jezus gestorven is, om een kruis te maken over onze zonden, om de weg vrij te maken die leidt naar een nieuw leven met God. Wie op weg gaat naar Pasen, weet dat het graf geopend zal zijn, dat de steen wordt weggerold. In deze viering worden ook wij geroepen, opgeroepen om op te staan en de stenen muur af te breken en onszelf te openen voor God, die de God is van verzoening en vrede. God van verzoening, ga met ons op weg. Leid ons langs uw pad. Toon ons de struikelstenen en help ons om de weg te dragen wat ons pad verspert. Maak weer zacht wat steenhard is. Neem de stenen weg, zodat het zand terug zichtbaar wordt. En wij kunnen zien hoe u, God, in het zand een nieuwe toekomst schrijft. Geef ons nieuwe ogen om die toekomst te zien. Dat vragen wij u door Christus onze Heer. Amen. De regering van koning David is een mijlpaal in de geschiedenis van het Joodse volk. Aan hem werden al zijn opvolgers afgemeten. Hij breidde het koninkrijk uit. Hij zorgde voor welvaart. Hij bouwde de eerste tempel in Jeruzalem. Hij was de auteur van vele psalmen. Maar ook hij was een mens van vlees en bloed, die af en toe in de fout ging. Zwaar in de fout. Toen hij verliefd werd op Bathseba, de echtgenote van een van zijn officieren, liet hij die op slinkse wijze ombrengen, zodat hij Bathseba tot vrouw kon nemen. Het was de profeet Nathan die koning David een spiegel voorhield.
De traditie zegt dat David toen deze psalm 51 heeft geschreven. Eerste lezing uit het boek der psalmen. Wees mij genadig, gij die genade zijt. Verdelg mijn schuld en uw barmhartigheid. Was mij, ik ben vuil van zonde. Wie kan vergeven dan gij alleen? Geef mij een ander hart, mijn God. Maak mij nieuw, maak mij standvastig. Keer u niet af, verstoot mij niet. Neem nooit uw heilige geest van mij weg. Red mij en ik kan weer gelukkig zijn en ik durf weer vrijuit te leven. Maak mij tot teken van uw barmhartigheid, dat allen die u hebben verloochend de moed vinden om naar u terug te gaan. Sluit uw ogen toch voor mijn zonden, laat ze niet langer voor u bestaan. Nu wilt gij dat ik tot waarheid kom, ik hoor uw stem in mijn geweten. Bedek mijn zonden, was mij schoon en ik zal worden zo wit als sneeuw. Spreek uw verlossend woord tot mij. Tegen uw heiligheid heb ik gezondigd, wat gij verafschuwt heb ik gedaan. Uw woord veroordeelt mij terecht, gij zijt rechtvaardig. Ik zie het kwaad dat ik gesticht heb, overal is het om mij heen. Houd mij niet langer in stomheid gevangen, of moet ik zwijgen over uw genade? Geef mij de goede woorden in, om te getuigen van uw vergeving. Gij vraagt mij niet om gaven en offers. Als ik, gebroken en vernederd, mijn hart geopend houd voor u, is dat mijn offer. Neem het aan. Woord van de Heer. Wij danken God. Het evangelie gaat over oordelen, maar wellicht nog veel meer over veroordeeld worden. De overspelige vrouw had een fout gemaakt. En Jezus vraagt de omstaanders de stenen weg te leggen en niet langer te veroordelen.
Jezus kijkt niet naar de stenen. Maar hoe zal Jezus op deze situatie reageren? Hij alleen kan het zand glad strijken. In één beweging zal hij dat ook doen. Hij maakt recht wat krom is. Hij effent wat oneffen is. Wij mogen lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij Christus. In die tijd begaf Jezus zich naar de Olijfberg. 'S Morgens vroeg verscheen hij weer in de tempel en al het volk kwam naar hem toe. Hij ging zitten en onderrichtte hen. Toen brachten schriftgeleerden en fariseeën hem een vrouw die overspel had gepleegd. Ze plaatsten haar in het midden en zeiden tot hem: Meester, deze vrouw is op hederdaad betrapt terwijl ze overspel bedreef. Nu heeft Mozes ons in de wet bevolen zulke vrouwen te stenigen. Maar gij, wat zegt gij ervan? Dit bedoelde ze als een strikvraag, in de hoop hem ergens van te kunnen beschuldigen. Jezus echter boog zich voorover en schreef met zijn vinger op de grond. Toen ze bij hem aanhielden met vragen, richtte hij zich op en zei tot hen: Laat degene onder u die zonder zonde is, het eerst een steen op haar werpen. Weer boog hij zich voorover en schreef op de grond. Toen zij dit hoorden, dropen zij één voor één af, de oudste het eerst, totdat Jezus alleen achterbleef met de vrouw, die daar was blijven staan. Nu richtte Jezus zich op en sprak tot haar: Vrouw, waar zijn ze gebleven? Heeft niemand u veroordeeld? Zij antwoordde: Niemand, Heer. Toen zei Jezus tot haar: Ook ik veroordeel u niet. Ga heen en zondig vanaf nu niet meer. Woorden van de Heer. Wij danken God. Zusters en broeders, in deze 40 dagen tijd worden we uitgenodigd om stil te staan bij de stenen die het nieuwe leven onmogelijk maken. Met Pasen mogen we horen hoe die steen is weggerold en er nieuw leven zichtbaar wordt. Ook vandaag wil God de stenen aan de kant schuiven, zodat ook wij een nieuwe kans krijgen om de weg van Jezus te gaan. Richten wij ons dan tot God en belijden wij voor hem onze tekortkomingen. Als ik hardvochtig ben,
en niemand vertrouwen kan. Als ik geen mensenkind diep in mijn hart laat wonen, wie gooit er dan de eerste steen? Als ik niet eerlijk ben, geen waarheid in mijn woorden leg, als ik mijn taal alleen gebruiken kan om mensen pijn te doen, wie gooit er dan de eerste steen? Als ik niet wil delen van mijn tijd, mijn geld en mijn talenten, als ik geen aandacht kan geven aan wie erom vraagt, als ik geen uitgestoken hand zie, wie gooit er dan de eerste steen? Als ik geen eerbied heb voor wie ik ben, voor wat ik kan of heb, als ik mezelf niet waardeer of zij die van mij houden, als ik mijn medemens misbruik, zijn lichaam maar een voorwerp is voor mij, wie gooit er dan de eerste steen? Als ik wie oud is niet waardeer of dankbaar ben voor wat ik kreeg, als ik het zwakke en het oude uit mijn leven ban, als ik mijn ouders niet meer tel en kinderen als een last beschouw, wie gooit er dan de eerste steen? Als ik wie anders is ga haten, wie vreemd is of vluchteling, of anders geaard ga uitsluiten, als ik te weinig geef voor de armste onder ons, wie gooit er dan de eerste steen?
als ik mijn eigen weg wil gaan, los van God en zijn gebod, weinig tijd maak om te bidden en te veel van hem verwacht, wie gooit er dan de eerste steen? Laten wij onze God vragen om verzoening, zodat wij terug kunnen geloven in een nieuw leven. God van verzoening, als kleine mensen, arme zondaars, staan wij hier voor u. Toon ons uw grootheid. Schenk ons de grootheid van uw verzoening, de kracht van uw liefde. Maak effen wat oneffen is. Strijk het zand glad. En schrijf een nieuwe toekomst. Teken een pijl in het zand. Een pijl die ons de weg wijst. De weg die leidt naar u. Amen. Dankbaar willen wij bidden dat God ons verder zou leiden op onze levensweg. Eerst zullen we luisteren naar een Onze Vader in een versie van Huub Oosterhuis. En daarna zullen we het gebed van Jezus bidden in de woorden zoals wij ze geleerd hebben. Thank you.
Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer, Gij die steeds opnieuw uw hoop vestigt op mensen, geef ons de moed en de kracht om uw voorbeeld te volgen. Doe ons weer geloven dat Gij uw beloofde vrede zult schenken als wij ze waarmaken met elkaar. En mogen dan de vrede van de Heer altijd met u zijn. En geven we elkaar tekens van vrede. In Jezus' naam. God, onze Vader, we danken u voor uw trouw aan ons, voor uw woord van liefde en vergiffenis. Vernieuw ons naar het beeld van Jezus. Maak van ons mensen met een hart dat klopt voor de armen en de zwakken. Laat ons vreugde brengen en de vreugde dienen. Geef ons kracht om ons blijvend in te zetten voor onze medemensen, vooral voor hen die miskend worden. Doe ons leven in verbondenheid met u en met elkaar. Behoed ons en begeleid ons op weg naar Pasen toe. Op weg om zelf bevrijde mensen te worden. Op weg om gerechtigheid te doen. En zo bidden wij u vandaag en alle komende dagen. Amen. Amen. En mogen dit gezamenlijk uitspreken en zingen. Van ons geloof ons helpen om vurig te getuigen van het licht van ons geloof. Mogen het ons uitnodigen om zelf ook vergeving te schenken. Zo kunnen ook wij naar het voorbeeld van Jezus licht brengen, licht uitstralen en tonen dat er altijd nieuw leven mogelijk is. En laten we dan ook gaan om te leven in zijn naam. Hij die voor ons is, Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen.